Dit programma wordt mij mogelijk maken door het Nationaal Vlechtmuseum en de Museumvereniging. ...200 jaar lang draait het jaar al jaar om vlechtjen. Want Noordwoude is het vlechtdorp van Nederland. Het Vlechtmuseum vertelt er alles over. De ups, de downs en het Koningshuis komt nog voorbij. Hallo. Hey, dag Miranda, welkom in het Vlechtmuseum. Dank u wel. Sis, wat moet je dan als eerste afvragen is waarom is nou krek hier dat vlechten zo grut worden? Ja, dat is niet helemaal toevallig natuurlijk. Van oudsher was het hier een veengebied. Er werd hier veen afgegraven, sprake van vervening. Op een gegeven moment raakte het veen uitgeput. Toen is men gaan kijken van, ja, zijn er andere natuurlijke grondstoffen? En ja, heel logisch, hier groeide ook veel wilgen. Wilgen is een grondstof van heel veel vlechtwerk. Nou, zo is men hier langzaam aan het vlechten geslagen. Begon eenvoudig met borstels, later zijn er stoelen bijgekomen. En zo is de industrie hier ontstaan eigenlijk. De natuurlijke omstandigheden wiender. Ja, precies. En het is ook een industrie geweest met ups en downs, al helemaal vanaf het begin. Toen is men gaan kijken van, nou, hoe kunnen we langzaam die industrie verbeteren. Er zijn vaak notabelen, hebben het voortouw genomen. Er was in de vorige eeuw Eilers de Haan een dominee. Veel later is dominee van der Tuuk opgestaan. Die is de kunst gaan afkijken voor de eerste keer in Duitsland. En veel later, begin van de 20e eeuw, zijn een tweetal in Oostenrijk geweest om te kijken hoe men het daar deed. En zijn op het idee gekomen van de oprichting van een vlechtschool. Oh, en in datzelfde gebouw, die squalen, zit nou het museum? Ja, in 1908 is de school gesticht. In 1912 is het prachtige gebouw hier neergezet. En ja, je ziet nog gewoon overal om je heen dat de restanten van die school. Het is een rijksmonument. Ja, het is echt een prachtige omgeving. Kun je iets zien nog van dat vlechten? Ja, het leeft nog wel. We hebben een aantal zeer actieve vlechters in en rond dit museum. Die ook demonstraties geven. Zullen we even gaan kijken? Ja, Miranda, nu ga ik je voorstellen aan Cor en Piet. Die kunnen je alles over vlechten en vlechttechnieken vertellen. En ook hoe het aan het einde van de vorige eeuw aan toe ging hier in Noordwolde. Goeie, heren. Goedemiddag. Goedemiddag. Dus, je bent er ook aan de gang. Wat maak je? Ik maak een Turkse knoop. Een Turkse knoop? Ja, dat is een mandje wat alleen maar in Noordwolde gemaakt werd. Dat was uniek, hè? Dit mandje, dat is al van ver voor de oorlog natuurlijk. Vroeger, of je nou hier wel naar school ging of niet, je werd er altijd mee geconfronteerd, hè? Je vader, opa of een oom of een vader van een vriendje, die had wel iets met de rotan, laten we het zo maar noemen. Dus je bent erin opgegroeid en dat geldt niet alleen voor mij, maar dat geldt ook voor Piet. Dat wie eigenlijk voor elke niet in deze omjouwing. Ja, ik heb dus niet op school gezeten. Piet wel. Die heeft het niet afgemaakt. Maar je kan alles dus. Mijn vader zei altijd, wat je ziet, kun je doen. Wie het jarmoedig? Vroeger, ja. Ja? Kijk, vroeger, daar hoeven we niet omheen te praten, dan was het natuurlijk allemaal armoede hier. En dit was ook meer thuiswerk. Thuiswerk, hè? En de vrouwen deden het zelfs. Ja. Het Nou weer is dat pure noodzaak dat Ja, mensen dit thuis nog maken. Maar dan werd er een beetje geld verdiend. Ja. Hoe werkt het dit? Je maakt het eerst wierd? Ja. Nou, dan laat je dat, vroeger dan hing je dat even hier aan, even uitlekken en dan ging je weer verder. En dit moet ook nat zijn. Oh. Kijk, dit is niet erg nat, kijk. Nee, dan gaat het stikken. En als je nou een goede natte hebt. Ja. Huppakee. Dat is dan hartstikke al wat een stille skat, Michiel. Ja, kun je wel zeggen, ja. Ja. Maar er zijn nog meer stille skatten. Ja, zullen we even boven gaan kijken in het depot? We hebben nog veel meer. Het depot, ja, daar ging ik graag in. Bedankt, heren. dag. Hoi. Zo. Dit binnen een soort kworden bij elkaar. Ja, het heet hier niet voor niks mandendepot. We hebben zo 3 depots. Deze is specifiek bedoeld voor de manden. Zowel gebruiksvoorwerpen als siervoorwerpen. Maar ik wil je een heel bijzonder exemplaar laten zien. Oké. Dit is een bloemenmandje. Het is fijn scheenwerk noemen we dat. Wat dat precies zien? Nou, het is gemaakt uit wilgetenen en die worden op een speciale manier gekloofd in vieren, 3 of 4. Waardoor er met een hele fijne, bijna draad gewerkt kan worden. Dat is heel fijn werk. Er werden veel als proeven van bekwaamheid door leerlingen gemaakt. En dit exemplaar is ontworpen door Harm Ellens, de eerste directeur van de school hier. En is ook getoond op de wereldtentoonstelling in 1910. Hoe kwam hij op die tentoonstelling dan in Brussel?
Harm Enners was niet de eerste de beste. Hij had veel contacten. Hij heeft onder meer ook met architect Kuipers gewerkt en Berlage. Hij wie echt wel de goeie man op het goede plak voor deze Precies, schaal dan echt aangetrokken om hier de kwaliteit omhoog te brengen van wat hier werd gemaakt in Noordwolde. En het heeft ook gewerkt op die manier. Nou ja, en persoonlijk, dit is mijn favoriete werk. Het is zo mooi van verhoudingen. Het is fijn en tegelijkertijd toch ook weer eenvoudig. En ja, dat ontroert mij gewoon. Ja. Echt een persoonlijke stille schat. Dat kun je wel zeggen, ja. Nou ja, vlechtwerk wordt voor heel verschillende doeleinden gebruikt. Stoelen, manden, transportmiddelen zelfs. En ik heb hier een exemplaar wat een heel speciaal doel diende. Wat denk je wat het is? Een heel simpel mandje zo te zien. Nou ja, ik kan een paraplu zien of ik zeg maar wat. Had gekund. Nee, het is een granaatmand. Oh. In de Tweede Wereldoorlog gebruikten de Duitsers deze heel veel. En mannen in Noordwolde werden ingezet, verplicht om hier granaatmanden te vlechten. Hé, waarom moest dat? Nou ja, een granaat moet je natuurlijk met voorzichtigheid behandelen. Het is een soort beschermhuls, letterlijk, en een soort vervoermiddel. Ik heb hier nog een Zweedse exemplaar van pitriet. Komt niet uit Noordwolde. En daar zie je een beetje hoe de granaten erin zaten. En hier zat er één in. Bijzonder exemplaar. Absoluut. Maar waarom zit deze dan net in het museum, Michiel? Ja, nu je het zegt, ik vind dat er eigenlijk gewoon een plaatsje verdient. Dus daar moeten we gewoon voor gaan zorgen. Dat ga je hem regelen, maar hoe dit niet, een stille schat. Dat vlechten dat begint heel praktisch en functioneel, maar op een bepaald stuit lijkt het wel het design het oerneemt, hè? Klopt, ja. De jaren 50 hebben een aantal Noordwoldiger fabrikanten een aantal bekende ontwerpers in de arm genomen. Onder meer Dirk van Sliedrecht. Je ziet daar het exemplaar. Staat ook in het Stedelijk Museum. Dan werd het dus kunst. Absoluut, toegepaste kunst. Ja, firma Rohé had ook een heel vooruitstrevende ontwerper. En een heel bekend exemplaar dat we hier hebben staan is de stoel. De stoel van Rick Velderhof. Die is ontworpen door Jan de Bouvry, ook in Noordwolde gemaakt. Oké. En wij beschikken over het exemplaar. De stoel van het televisieprogramma. Dit is de stoel van het televisieprogramma. We beginnen de tentoonstelling hier met 200 jaar geleden en we eindigen met een bijna eigentijds ontwerp van Marcel Wanders. De Knotted Chair uit 1997. Het is weliswaar natuurlijk geen letterlijk vlechtwerk, maar het is wel geïnspireerd hierop. Dit is bedoeld om op te zitten? Het is een echte stoel. Ja, en hoe die zit, ja, we gaan het hier niet proberen, maar hij staat ergens wel in een huiskamer. Oké, dus je kan er wel op zitten, dat is wel de bedoeling. Het is wel echt een stoel, ja. Het is nou eigenlijk wel helemaal hip, hè? Ja, laatst nog in de krant, Riet en Rotan zijn weer helemaal terug. Dat is voor ons natuurlijk ook erg leuk om te horen. Maar Miranda, ik heb nog iets heel anders. Na al deze gebruiksvoorwerpen van Riet en Rotan heb ik hier een heel bijzondere brief liggen. Van het Koninklijk Huis. Oh? Ja, zal ik je laten zien? Ja. In deze kast. Wat zou het koningshuis Jim nou schreeuwen? Ben ik ook benieuwd. Je weet, de meeste wiegjes waarin de baby's hebben gelegen komen uit Noordwolde. Rotan wiegen. Ja. Daar is wel bekend om. Zo ook de koninklijke familie. Die heeft erin aangeboden gekregen, ontworpen door een van de directeuren van de Rijksrietvlechtschool, meneer Koerts. Oké. En we wilden deze... hebben die witsers natuurlijk. Ja, we wilden die dus heel graag voor de tentoonstelling als bruikleen terug hebben. En toen is er een brief geschreven. Oh. Dit is het antwoord van het Koninklijk Huis. Dus Mag ik ben ik lezen? benieuwd. Ja? Leuk. In antwoord van uw brief, bla bla bla, moet ik u berichten dat de wieg na veelvuldig gebruik helaas geheel versleten is en dus niet meer uitgeleend kan worden. Nou, die Bea, wat zou die draaier in die in hebben? Zou die echt versleten zijn? Of hebben ze misschien nooit echt gebruikt? Ja, je zult het nooit weten. Nee. Dus eigenlijk is dit een mooi mysterieus verhaal. Het geheim van Soestdijk. Ja, een hele stille schat. Of een hele drokke prinses. Zeg dat wel. Dit wie de allerlaatste aflevering van Stille Skatten. Ik ha genoten van mijn ziektocht en al dat moois wat ik onderwijs zien kan ben, had mij in elk geval rieker maken.
Dit programma waard mij mogelijk maken door het Nationaal Vlechtmuseum en de Museumvereniging.